Mijn buurjongetje en toenmalige boezemvriend Kevi en ik waren juist indianen geworden toen zich voor mijn ogen en in mijn hoofd de seconde afspeelde waarin daar verderop plotseling die grauw-witte man was met die sproeten en dat brilletje op de neus en die op een manier die een beetje leek op het rennen van de ontdekkingsreiziger met wit jasje, witte centuur, witte flapperende korte broek, witte kniekousen met een brede omslag, zwarte halfhoge schoenen met witte tropenhelm in de woestijn op de vlucht voor de rovers en tevens op zoek naar water, water, water die ik die zondag ervoor op de televisie van mijn opa en oma had gezien vanaf de hei aan de overkant van de open plek in het bos kwam aanzitten met zo'n flapperende broek. Kort keek hij, nou ja, lang kort keek hij in zijn voeten en onderbenen gevat en waarschijnlijk door zijn vrouw of schoonmoeder zelfgebreide kniekousen met brede omslag in de kleur tussen Mecca en Exota champagnepils en die weer gestoken in van die rare roodbruine sandalen met van die gevlochten bandjes op de wreef en dichte neus en die op zijn nogal vierkante, nu toch wel erg roze aanlopende, wellicht daardoor op de imposante zante kop van de varkensbeer bij Henk Lammers lekende hoofd, een rode zakdoek droeg met vier knopen op de hoeken. Vier dingen moest hij onthouden. Of kwam het juist van die zakdoek met die knopen dat zijn hoofd er zo varkensachtig vierkant uitzag. Hoe dan ook, die man riep, het bos brandt!